Eerder dit jaar liet de organisatie van de Admiraliteitsdagen weten dat ze het jubileumjaar verschoot hebben naar 2021. Het plan voor Takom-jaar is duidelijk. Op dit moment gaan we voor alles of niets. We hebben er machinaal naar hoorn, alle commissies. Wij zijn ervan overtuigd dat het een feest wordt wat weer een volksfeest, wat het is en wat het altijd blijven moet. Dus het is voor ons heel moeilijk om een 1,5 meter feest ervan te maken. Dus wij gaan op dit moment ervan uit dat het trouw gaat. En stel het gaat helemaal niet trouw, dan denk ik wel dat er krachten binnen om toch iets te doen. Maar op dit moment bereiden wij alles voor om het volledig trouw in te laten. Dat zou het allermooiste van Rizolia wezen. De organisatie wil Takom-jaar dus flink uitpakken. En zat het nou lieket, staan dezelfde artiesten die dit hier boekt wien, waaronder Bluff, volgend jaar in Dokkum gewoon op het podium. Doch ze willen wel rekening houden met enkele gevolgen van de coronacrisis. Het is natuurlijk voor u wel de vraag of wij dezelfde begrutting houden kunnen. Daar gaan wij nou net vanuit. Ik denk dat er even volle biertjes dronken worden. Maar we houden wel rekening met minder sponsorinkomsten. Er zijn natuurlijk een heel soort bedrijven die, dat snappen we, die waarschijnlijk wat minder uit gaan willen. Bij aan de andere kant nou ekkelbedrijven zijn van het maakt juist trokken en we willen juist wat extra aan. Maar wij zijn wel voorzichtig, ben we altijd west, realistisch, voorzichtig, maar met de middelen die we hebben, alle commissies zal zijn, gaan wij daar een ontzettend mooie 10e editie van maken. Om de Admiraliteitsdagen organiseer je bleef te kind, zoals de organisatie in gedachten had, binnen zo het zien als er een manier is waarop bezoekers mij helpen kunnen. Er leven wel ideeën nou al en daar zijn we nou mee het opbouwen om een soort vrienden van te bouwen. Als die 100.000 mensen die er komen alle jaar een paar euro in de pot doggen, dat scheelt een hoop. Dus daar zijn we wel iets van om het optuigen, ook om het feest, hoe het zien hier, er nog wijzer te laten. We zijn heel wat afhankelijk van sponsoren, maar we willen daar wel een wat meer balans in krijgen. Dus het kan wijzen dat we op je alle jaar nog een beroep doggen. En dan vele handjes maken licht werkt en dan kan het best iets moois worden. De organisatie kan net wachten om Takom-jaar een groot feest van het jubileum te maken. En ze hebben er alle vertrouwen in. Ik denk iedereen, maar dat is natuurlijk los van het feest, maar iedereen die wil graag leven. Dat willen we machinaal om weer met elkaar weer te treffen en een biertje te drinken. Dat is het mooiste wat er is. We hebben elkaar uiteindelijk nodig om weer verhalen te delen en het leven te leven. En daar jet de Admiraliteitsdagen natuurlijk keihard bij. Dus wij hopen en heel hard dat we 3, 4, 5 september 2021 de 10e editie vieren.